We zijn hier in Europa Park en hier achter mij staat Bluefire, 100 km per uur, 5 inversies en deze 32 meter hoge looping. We starten de attractie op en samen met Jurnan testen wij de G-krachten van zo'n inversie. Allereerste achtbaan met een looping wereldwijd opende in 1846 in Parijs. En ja, dat was niet echt een achtbaan, want het was meer een circusact. En de looping had ook maar een diameter van slechts 4 meter. De allereerste echte looping waar je in kon zitten opende in Coney Island in New York. En die opende in 1895. Alleen, ook dat liep niet helemaal lekker. Deze achtbaan was volledig gemaakt van hout en waaronder de looping. Ja, die was perfect rond en dat zorgde voor echt extreme hoge G-krachten. Sterker nog, mensen ervaarden de achtbaan als een soort frontale botsing op een auto en mensen kwamen er met een whiplash en heel veel pijn uit. Pas in 1968 werd de eerste moderne achtbaan met een inversie gemaakt. Aerodynamics die ontwierp de eerste kurkentrekker achtbaan, dat was in Knott's Berry Farm. En het was Anton Zwartkopf die de eerste looping weer ging maken. En die looping was grappig genoeg bijna perfect rond. En dat brengt ons hier, 5:30 ochtends, bij Bluefire in Europa Park. We gaan de attractie opstarten en wellicht komen we er ook achter waarom deze looping niet meer perfect rond is. Kom mee! We staan inmiddels hier op een hele bijzondere locatie, de garage, oftewel de transfer van Bluefire. Bluefire heeft maar liefst 5 achtbaantreinen. 3 staan hier, 2 in het station. En ga eens even beneden de trein kijken. Bijzonder aan deze onderhoudsruimte is dat de wielen helemaal vrij hangen. En hiermee kun je het ook heel goed controleren. Draaien ze goed? Zit er genoeg olie in? En zitten er geen beschadigingen op? En ik vind het eigenlijk best wel vet om hieronder te staan. Hier zie je pas hoe groot deze treinen zijn. Deze 2 treinen die in het station staan, die hebben gisteren de hele dag gereden. En het is tijd om deze nu te controleren. En dat doen we natuurlijk ook in de remise. Dus deze gaan we even verwisselen met die andere. Hij blijft zo goed, hè, Bluefire. Ontzettend leuke achtbaan. Ja. Hij is inmiddels open voor het publiek. De mensen zitten erin. In het begin van de video had ik het eigenlijk over de vorm van een looping. Die was perfect rond, dat was niet zo veilig. Maar als ik naar deze looping kijk, ziet hij er heel anders uit. Waarom? Ja, dat heeft natuurlijk alles te maken met de G-krachten die op je lichaam werken. De G-krachten in een looping worden bepaald door de straal en de snelheid. Hoe hoger de snelheid, hoe hoger de G-krachten. En hoe krapper de straal, hoe hoger de G-krachten. Ja, want als ik naar deze looping kijk, dan zie ik ook, ja, hij lijkt een beetje op een druppel. Ja, die allereerste loopings die dus helemaal perfect rond waren, daar ging je eigenlijk aan de onderkant met een veel te hoge snelheid door die straal. Mm-hmm. Nou, bij de looping hier, de bovenkant is nog wel echt een halve cirkel, maar aan de onderkant is dat ruimer opgezet. En dat is er dus om ervoor te zorgen dat aan de onderkant de G-krachten binnen de perken blijven. En hoe zit dat hier bij deze achtbaan qua G-krachten? Nou, bij deze looping is het zo dat je bovenin 0G ervaart, dus dan ben je echt een beetje gewichtsloos. En onderin is het 3G, dus dat is nog helemaal acceptabel. En dat komt dus omdat daar de straal veel ruimer is gemaakt. Maar nu is er dus nog in dit park echt een hele extreme looping te vinden. En daar gaan we nu heen.
dit moment in het Footloop restaurant van Europa Park. Het bijzondere aan dit restaurant is, je bestelt via de tablet en het eten komt dan via een achtbaanspoor naar beneden. En een aantal van die tafels hebben ook nog een looping. Wat zo fantastisch is aan de loopings hier in het Footloop restaurant, is dat de vorm precies rond is. En dat is dus hetzelfde als die allereerste loopings in de achtbanen van 1846. Veel te hoge G-krachten, dat bouwen we niet meer op achtbanen waar mensen in moeten, maar dus wel hier voor je eten. Ik ben ontzettend benieuwd hoe hoog die G-krachten nou precies zijn. En om daar achter te komen, gaan we een meting doen. Ik heb meegenomen een G-krachtsensor, dat is een versnellingssensor. Die wordt ook gebruikt door bijvoorbeeld de TÜV om G-krachtmetingen op achtbanen te doen. Die stoppen we straks in een pannetje. Nou, dan sturen we dat pannetje over het traject. Dan meten we de G-krachten en dan kunnen we straks zien hoe heftig de ervaring is die je eten ondergaat. Jenan, de testresultaten zijn binnen. Vertel. Ja, de maximale G-kracht die optreedt in de looping van Footloop is maar liefst 8G bij het ingaan van de looping. 8G? Ja. Maar ik had het over die oude houten looping van vroeger. Dat is een beetje vergelijkbaar. Ja, dit is eigenlijk nog veel heftiger. Die achtbanen van vroeger die gingen tot ongeveer 6G. Ja, dus dit is eigenlijk nog veel heftiger. Maar stel, ik zou een pannetje plaatsnemen. Kan natuurlijk niet, maar stel ik doe het. Hoe zou mijn lichaam dat ervaren? Ja, ik denk echt dat dat niet goed met je gaat aflopen. Al bij 6G, dus die achtbanen van vroeger, kregen mensen last van whiplash en een blackout. Dus ik denk dat die 8G van hier, dat je dat echt niet zou overleven. Daarvoor hebben we gelukkig dus die druppelvormige looping hier achter mij, Blue Fire. 32 meter hoog. Blijft wel een sensationeel element, hè? Ja, dat is natuurlijk een ontzettend mooi element. Ik vind het zelf zo leuk dat je die positieve G-krachten onderin hebt, maar dan ook die gewichtsloosheid bovenin. En dat maakt het zo'n leuke looping om in te zitten. Ja, vond je dit trouwens nu een leuke video? We hebben heel veel gaaf video's over G-krachten gedaan. Hoe test je ze? In slagharen. We hebben bij de luchtmacht een G-krachtentraining gedaan. Dus hoe ga je om met die extreme G-krachten? Check daarvoor de video's in de omschrijving. En vanuit deze plaats wil ik natuurlijk Europa Park bedanken. Universiteit Twente, dankjewel voor de expertise. En ik zeg tot de volgende video. Hoi hoi. Wil jij nou meer weten over het wetenschappelijk onderwerp van deze aflevering? Jenan geeft extra college in Theme Park Science, het college. Klik hier voor de video.